The fillies. Good morning. The wind is blowing hard. Hey, Boukje, Yveske, Blomke en Bella. Hey, sorry, I can't pet you. Hey, hey Blomke. Your hair is turning white. Be careful, please. Aw, yes, what's that? Okay, you can't eat it. Uh, please? Aw, sweet you. Hey, Boukje. Hi. I think it's strange that all the horses go to my arm. Be careful. Bella. Yes. Hello? Yveske. Again? No. How are you? Your knees? I think it's okay. Now again? Hey, Bella. Boukje. And over there, there's finally, after about a year, a bridge coming for the cars. It's temporary, and in about half a year, the bridge is going out again. And then it takes a couple of years before the new bridge is coming. So, Boukje again. Hey, and when I was inside the house, I saw the fillies in the pasture, and I thought,
I want to film that for you. Hey, Adeline. Hello. Adeline. I think Belia. Hey. Yes, this Belia. Duits. And all tires. Tractors. Hey, Adeline. Sally, Rijntje, Dolly, Tyrone, Elvis en Rijsie. And guess what? The wind is blowing too hard, so probably they can't place the Brits today. But maybe. I'm not for sure yet. We shall see. But after 3 years, the aqueduct is ready again. So that's perfect. Wat geht's waar aan? Wat is dit? Ja, dat is een beetje. Zet hem maar door, want hij... Tadaa! Het lukt gewoon echt. Bedankt, Ryan. Het lukt gewoon echt. Misschien een beetje hiernaast. Ja, zullen we hem nog een keer doen? Dus de honger doorheen. Oké. Nog een keer. Ja, kom maar. Alles. Hij zit goed. Ja, toch? Ja. Vera en Tyrone. En Nora. En Silke. En me, Yvonne. Now it's Vera's turn for the first time on Tyrone.
Een winterslaap voor Rocky. Ja, hij wakker en ik wakker. Ja. Toch leuk, Ilke? Ja. Ik ben Alex, ik een kat. Ja. En Rocky kan hierin. Ja. En dan kan derde. Ja, je mag geen kennen met nog een groter maatje. Geen kennen met voor in de tuin waren. Ja. Zeker wel leuk. Elvis. Zoals daaronder. Oh, bah. Vera en Sally. Nora en Spidey. En Daisy. Kom maar, goed zo. Rijntje, Dolly, Sally, Rijsie, Tyrone en Elvis. Elvis. Nog heb ik nog liedjes. Kijk, zij voor je dankjewel. Rocky en Spidey. Kijk, dat hoorde ik en toen Ronnie is met Ronnie. Kijk, dat liedje hier. Ronnie is met Ronnie. Sally. And for some reason, she's always on this side and all the others are there. Elvis, Dolly, Rijntje, Tyrone en Rijsie. But why? Hey, Sally. Kom. Kom maar. Sally is still walking with me. We are almost at the others.
Kom maar, Sally. Hey, Elvis. Hallo. Tyrone. Ruisie. Hey. Dolly. Hey, hallo. Goed zo. Braaf, Dolly. Goed zo. Braaf je, hè? Ja, Rijntje. Hey, Rijntje. Sally. Oh, and maybe one of you know this. What are those animals or things? Kikker, helemaal hier net. De kikker. Ze kunnen beter. Hier in de. Ik heb dit speel ik niet aquarium dan. Bij die vissen. Ja, bij die woudvissen. Kijk, mag ik hier nog even zien? Hier. We moeten echt diep doen, volgens mij. Serie trekken tegen. We moeten kwaad krijgen. Kijk, even kijken. Ja.
Hey Adeline. En Kiki. En wie zit er achter die? En Ryan. Rocky.